Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt van een bijzondere locatie. De tijdelijke onderhoud van de Nederlandse vertegenwoordiging hier op Curaçao, Cascoraweg. En daar was net een persconferentie van staatssecretaris Erik van den Burg. Laten we met het nieuws beginnen. Aandacht voor bestuur, veiligheid en veerkracht. Dat waren de onderwerpen waarmee de staatssecretaris naar de eilanden is gekomen. Hij heeft in 10 dagen van 7 tot en met 17 april 6 eilanden op de agenda. Hij gaat vandaag nog naar Bonaire en dan heeft hij ze allemaal bezocht. En tijdens zijn bezoek is er veel aandacht geweest voor veiligheid. Op de ABC-eilanden is dat vooral gelieerd aan de situatie met Venezuela. Sint Maarten heeft bijvoorbeeld meer te maken met mogelijke ontwikkelingen in Cuba, maar ook de orkanen. En zo zijn er van alle eilanden verschillen. Het was interessant om te zien dat hij verder ook ging over het goede bestuur, dat van groot belang is op de eilanden. Bijvoorbeeld bij de centrale bank, dat is ook even aan de orde geweest. Curaçao en Sint Maarten hebben nogal wat onvriendelijkheden uitgewisseld met elkaar daarover. Maar de staatssecretaris benadrukte, er mag dan misschien nu verschil van mening zijn. De beide eilanden hebben hem op de hart gedrukt dat de landen er samen uitkomen. Dat is waarschijnlijk ook een van de belangrijkste nieuwsberichten van deze persconferentie. Later in deze uitzending meer daarover. Directeur JJIC kondigt vertrek aan. Dat werd gisteravond bekend. Mevrouw Charity Pinedo zal haar functie neerleggen. Dat is gebeurd in onderling overleg met de minister van Justitie. Afgelopen dagen was er veel onrust over JJIC. Jongeren hebben geklaagd, werknemers zijn weggelopen, ouders hebben geprotesteerd. En het is volgens beide partijen, zowel de minister als de directeur, beter dat mevrouw Charity Pinedo nu een stap terugneemt en dat er een vacature zal worden geopend voor een nieuwe directeur. Zoals gezegd escaleerde de situatie deze week en gisteravond zijn verschillende werknemers opgestapt. Dat deden ze na overleg met de minister. En ook zijn er afspraken gemaakt met de APVO. Werknemers die vinden dat ze hun werk niet meer goed kunnen uitvoeren. En Gregory Wilson van de APVO benadrukte dat de veiligheid van de werknemers belangrijk is. Ex-cliënt strijdt voor meer veiligheid. Rondom deze hele situatie was een ex-cliënt van het JJIC, voormalige GOG. Mevrouw die in de krant wordt genoemd bij haar voornaam Genesis. Ze heeft zelf in het instituut gezeten en ze demonstreerde voor het belang, het enorme belangrijkheid van veiligheid. Ze heeft in haar eigen tijd dingen meegemaakt waar ze niet meer terug aan wil denken. Ze is geslagen. Er zijn verschillende situaties gebeurd die niet meer zouden mogen gebeuren. Dus zij wil laten weten dat iedereen die strijdt voor meer veiligheid binnen het JJIC gesteund moet worden. En dat dat ook vanuit het diepst van haar hart naar voren is gebracht gisteren. U ziet hoe emotioneel ze is op deze beelden. Inbraak bij Peña in Punta, dat werd vanochtend bekendgemaakt. Bij het bedrijf Peña in Punta was er een inbraak. En u ziet op de beelden dat mensen volledig gemaskerd een ijzeren deur hebben opengebroken. Ze liepen op straat met allerlei materialen. En het is opvallend dat ze slechts 3 merken parfum uit de zaak hebben meegenomen. Na het plegen van een daad vluchtten ze in de richting van Scarlo, staken de kleine brug over en verspreidden zich vervolgens. Beveiligingscamera's hebben de personen vastgelegd en het is natuurlijk nu een onderzoek, deze zaak. Ministers werken aan economische relaties in de VS. Momenteel bevinden zich 3 ministers van het kabinet Pisas in het buitenland. Premier Gilmar Pisas en de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning en tevens Financiën, minister Charles Cooper, zijn in Washington tot en met 19 april. Ze nemen deel aan de zogenaamde Spring Meetings van het IMF. Ook wordt daar gesproken over de financiële zaken. Maar er was ook een belangrijk moment met de toespraak van Zijne Majesteit Koning Willem-Alexander. En ook de minister van Economische Ontwikkeling, Roderick Middelhoff, is in Amerika. En hij reist met deze koning Willem-Alexander in zijn werkbezoek samen met hem en mevrouw koningin Maxima Zorregieta. En beide ministers, alle 3 de ministers, proberen op die manier in Amerika het belang van Curaçao naar voren te brengen. Het hoort natuurlijk ook aan het belang van het Koninkrijk te denken. Maar Middelhoff verklaarde dat zijn bezoek aan Amerika als doel heeft
internationale relaties te versterken. Arrestaties bij huiszoekingen. Dat gebeurde woensdagochtend rond 5:15. Toen zijn er verschillende huiszoekingen geweest. Één in Cerro Grande en de andere in Cerro Macho. Deze vonden plaats in het kader van een onderzoek naar het bezit van vuurwapens en het teel van marihuana-planten. Daarmee is een 28-jarige man en een 35-jarige vrouw aangehouden. De verdachten zijn voorgeleid aan de officier van justitie en ze zitten vast in afwachting van verder onderzoek. Het aantal toeristen blijft stijgen, dat blijkt uit cijfers van het Curaçaose Toerismebureau. In totaal werden er in maart bijna 80.000 verblijfstoeristen verwelkomd en dat is weer 10% meer dan vorig jaar. En het gaat om enorme aantallen tegenwoordig. Amerika die presteerde heel goed in maart. Meer dan 24.000 bezoekers uit Amerika en meer dan 22.000 uit Nederland. Normaal is het meer Nederlanders dan Amerikanen. En de derde markt waarmee de mensen naar Curaçao kwamen is Canada. Daarvan kwamen ruim 8.000 bezoekers naar Curaçao. Wij gaan even naar een break, zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Hier achter mij vond net de persconferentie plaats van staatssecretaris Erik van den Burg. Hij vertelde over zijn bezoek. Hij heeft al 5 eilanden bezocht in een periode van 7 tot en met 17 april. Bezoekt hij alle 6 eilanden. Hij gaat vandaag naar Bonaire toe en hij besprak onder meer het belang van veiligheid, het belang van goed bestuur, zekerheid onder meer van voldoende voedsel die ook op het eiland zelf verbouwd kan worden. Maar bijvoorbeeld ook over de centrale bank, ging over heel veel verschillende onderwerpen. Kijk even naar deze samenvatting van de belangrijkste punten van de persconferentie. Bon dia, goedemorgen, good morning. Als staatssecretaris, als je nieuw begint, dan is het natuurlijk zo dat je altijd een kennismakingsreis gaat maken. Voor mij was het geen kennismakingsreis, want ik was hier natuurlijk al vaak geweest. Niet alleen als mens, maar ook in mijn vorige rol als staatssecretaris van Justitie. Dus het is in die zin een nadere kennismaking, een verdieping, hernieuwen van de contacten. Een reis langs alle 6, zowel de 3 bijzondere openbaar lichamen als de 3 landen. Waarbij op Aruba we ook nog te maken hadden met een overleg van wat dan heet de OCT's in Europa. Europa maakt geen onderscheid tussen landen en gebieden. Dat noemen ze allemaal OCT's. Maar dus in dit geval van ons de Zuid, de 6, samen met ook OCT's van Frankrijk en zelfs van Denemarken, want Groenland was daar ook bij aanwezig. Hebben we overleg gehad op Aruba. Dat ging vooral ook over hoe kunnen we ervoor zorgen dat we ook meer Europees geld kunnen inzetten op, in dit geval, de 6 eilanden van het Koninkrijk. Maar uiteraard ook op Aruba, net als op de andere, ook gewoon weer nader kennis gemaakt met de bestuurders, met maatschappelijke instellingen. Hier op Curaçao, gisteren ook gesproken met studenten bijvoorbeeld. Het was een hele mooie, bijzondere bijeenkomst met allerlei maatschappelijke instellingen. Gisteravond
Maar bijvoorbeeld uit ook gesproken met het herdenkingscomité aangaande het slavernijverleden. En ja, wat er een beetje bij hoort op het moment dat je staatssecretaris bent, is dat je natuurlijk overal de bestuurders spreekt, de politici spreekt. Kortom, een gevarieerd programma, meestal van ergens 's ochtends. Nou, de vroegste keer was 5:30 en dan door tot meestal 's avonds 9:00 of 10:00. Nou, wat je ziet is dat op alle 6 eilanden, zowel bij de 3 landen als bij de 3 openbaar lichamen, komt veiligheid aan de orde. En daarin zie je wel een verschil tussen bovenwinds en benedenwinds. Wat hier natuurlijk heel nadrukkelijk speelt, is nog steeds de effecten van 3 januari. Dus hier, en ik moet nog naar Bonaire gaan, maar ik ben natuurlijk de gezaghebber van Bonaire wel al tegengekomen op Aruba deze week. En ik heb natuurlijk ook gewoon de afgelopen 6 weken ook wel al digitaal contact gehad met alle premiers, met alle gouverneurs, maar ook met een flink aantal ministers. Wat je ook dus deze dagen zag, en bijvoorbeeld gisteren zag, veiligheid in relatie tot Venezuela en het conflict met Amerika, dat komt nadrukkelijk aan de orde. Ook wat ik even in zijn algemeenheid noem, de zekerheid van een aantal dingen. Dat kan gaan over voedselzekerheid, ook een prioriteit van Nederland. Hoe zorgen we er enerzijds voor dat in de long term er meer voedsel zelf hier wordt geproduceerd in plaats van dat het wordt ingekocht. Hoe zorgen we ervoor dat in de short term met alle gevolgen van de oorlog in Iran ervoor zorgen dat hier voldoende voedsel, brandstof etc. is. Maar ook als het gaat om hoe zorgen we er dus inderdaad voor dat we die processen met elkaar goed op orde hebben. Dus dat komt heel natuurlijk door de veiligheid. Dan hier specifiek gerelateerd aan Venezuela, zekerheid, connectiviteit, belangrijk punt. En dat gaat zowel over de havens. Hoe zorgen we ervoor dat de havens ook goed bereikbaar zijn, maar dat gaat ook over digitale connectiviteit. Hoe zorgen we ervoor dat we gewoon bereikbaar zijn via internet en telefoon. En dat speelt natuurlijk heel sterk op dit moment, ook de betaalbaarheid. Want we zien natuurlijk ook de kosten daarvan enorm oplopen. Nou, dat zijn allemaal dingen die aan de orde zijn geweest. Nou, het is nadrukkelijk aan de orde geweest, zowel hier met de bestuurders als op Sint Maarten. Ik spreek natuurlijk ook gewoon mensen van de bank zelf. Dus ook die heb ik daarin gesproken. En iedereen verzekert mij dat men er gewoon hier binnenkort uit gaat komen. Nou, dat gaan we zien. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Repsol herwint controle over de olieactiviteiten in Venezuela. Het grote Spaanse energiebedrijf Repsol heeft gisteren aangekondigd dat het een akkoord heeft bereikt met Caracas om de controle over de olieactiviteiten in Venezuela te hervatten en de productie binnen een jaar met maximaal 50% te verhogen. De Amerikaanse president Donald Trump had buitenlandse bedrijven verboden om in de Venezolaanse oliesector te opereren als economische drukmaatregel tegen de regering van Nicolás Maduro. Maar na de arrestatie van Maduro begin dit jaar herriep Trump deze maatregel en gaf hij nieuwe vergunningen uit, waaronder 1 aan Repsol. En de overeenkomst zal het mogelijk maken om de controle over de activiteit in het olieveld Petroquiri te hervatten en de olieproductie in het land te verhogen, aldus Repsol. En dat is volgens Repsol goed nieuws voor het eigen bedrijf, maar natuurlijk ook voor Venezuela. En daarmee komen dus niet alleen Amerikaanse oliebedrijven nu aan de slag in Venezuela, maar bijvoorbeeld ook deze gigant uit Spanje. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Bedankt. Ja.